Ja, hij is helemaal op. Leuk, je kijkt naar de korte weekhoroscoop van de Mandelaar. En deze week is voor week nummer 17. Dat is van maandag 23 april tot en met zondag 29 april. Als ik de kaarten schud om te kijken wat deze week staat te wachten voor de steenbok, dan heb ik daarbij de volgende kaarten. De zeven van zwaarden, de maan en de kluizenaar. Het is een week waarvan je misschien een stukje op jezelf teruggewezen bent. Ik heb het gevoel dat je daarbij niet altijd even eerlijk bent. Dit kan zijn naar jezelf of naar iemand anders toe. Maar het lijkt alsof er iets is in je leven waar je eigenlijk zelf niet zo heel erg gelukkig meer mee bent. Je voelt je of ergens niet fijn of je voelt je misschien niet veilig. Het kan ook zijn dat je gewoon niet weet hoe je eigenlijk verder moet. En dat het nog wel een stukje is wat je eigenlijk voor jezelf moet onderzoeken. En dus ik zou zeggen, beste steenbok, neem deze week de tijd om bij jezelf heel goed te bevoelen en te beluisteren wat je eigenlijk nodig hebt om weer lekker verder te kunnen. Om weer vrolijk te zijn, om je goed te voelen. En het hoeft misschien niet eens zo heel groot te zijn, maar het is echt wel even de tijd ervoor om even bij jezelf te bekijken van wat heb ik nodig om verder te gaan. Sowieso, hè, zou ik zeggen, geniet deze week wel. En maak gewoon af en toe even wat tijd voor jezelf. Al is het maar een paar minuten per dag, maar bekijk even hoe jij verder wil en wat je hierbij nodig hebt. Natuurlijk alvast een hele fijne week en ik zie je graag volgende week weer terug.